De verdachte van de moord op Henk Sijsau wilde nog veel meer slachtoffers maken. Zijn ex-vrouw, zijn schoonmoeder, zijn schoonzus en haar 3 kinderen wilde hij allemaal om het leven brengen. En verder in het nieuws vandaag. CO2-meters in de Zeeuwse klasse. En de eerste beurs na corona is een feit. Goedenavond. 6 familieleden van de vermoorde Henk Sijsau uit Biggenkerken hoorden vandaag in de rechtbank dat ook zij het doelwit waren van de verdachte. Alleen aan het doden van hen is hij nooit toegekomen. Bij mij in de studio is verslaggever Niels Schuurbiers. En Niels, al vroeg vandaag werd duidelijk dat het eigenlijk een kerkelijke preek was die hem aanzette tot zijn daden. Hoe zit dat? Het huwelijk tussen de verdachte en de dochter van Henk Sijsau liep stuk. En dat ging de verdachte niet in de koude kleren zitten, want hij mocht niet scheiden van zijn geloof. De dag voor de moord volgde de verdachte online een preek waar zinnen naar voren kwamen als: er zijn mensen die sterven door het zwaard en door honger en het is beter te sterven door het zwaard. En daarna was er nog een psalm waar het woord vergelding in naar voren kwam en het cijfer 7. Dat alles zette de verdachte aan tot actie en in zijn hoofd maakte hij een lijst van 7 slachtoffers in de familie Sijsau die hij dus wilde vermoorden. En hij ging maandag vroeg op pad, de dag van de moord. Hij wachtte bij het huis van Henk Sijsau, zag dus zijn schoonvader, stapte erop af met een mes. Ja, vervolgens stak hij 42 keer Henk Sijsau en daarna ging hij naar binnen om dan nog meer slachtoffers te maken. Ja, want zijn ex-partner verbleef bij haar ouders, die was in de woning en die vluchtte het huis in. De verdachte zei dat hij na de moord op meneer Sijsau niet meer van plan was geweest om zijn ex-partner om het leven te brengen. Maar hij achtervolgde haar wel dat huis in. Zij verschanste zich in de badkamer en die kamer wilde hij dus binnenkomen. Nou, stel je voor, zij aan de ene kant van die badkamerdeur die met gevaar voor eigen leven die deur dicht houdt. Hij aan de andere kant met een mes, terwijl hij probeert die deur in te trappen. Dus zij heeft echt doodsangsten uitgestaan in die badkamer nadat ze al de moord op haar vader had gezien. Op het eind van de zitting betuigde de verdachte spijt voor alles. Ja, en hij heeft ook alles bekend. Wat is dan eigenlijk de eis van het Openbaar Ministerie in deze zaak? Het Openbaar Ministerie eist geen celstraf, ze eisen TBS en dwangverpleging. Het is omdat de deskundigen, waar we van uitgaan, omdat die daar een uitgebreid rapport over hebben geschreven, uitgaan van volledige ontoerekeningsvatbaarheid. Wat dus wil zeggen dat verdachte niet strafbaar kan worden geacht omdat hij niet verantwoordelijk is voor wat hij deed. De advocaat van de verdachte is het hier ook mee eens dat er dus geen celstraf moet worden gegeven. Maar dat betekent volgens de verdediging niet dat de verdachte er dan makkelijk vanaf zou komen. TBS met dwangverpleging is de zwaarste maatregel die we in Nederland hebben. Kan oneindig verlengd worden en zou dus zomaar uit kunnen lopen op levenslang. En op die manier zou de maatschappij ook tegen deze verdachte beschermd moeten worden. Hoe de rechtbank erover denkt weten we over 3 weken. Ze doen uitspraak op 4 april. Niels Schuurbiers, dankjewel. Vorig jaar werd hij nog groots geopend, maar nu is hij alweer failliet. De Piepschuim Recyclingfabriek in Terneuzen. Het was de eerste in zijn soort ter wereld, maar de fabriek kreeg in de opstartfase al te maken met een aantal onverwachte zaken, zoals stijgende energieprijzen en de gevolgen van corona. Onder meer de provincie Zeeland had subsidie in de Piepschuimfabriek gestoken. In Vlissingen is gisteravond laat een man gewond geraakt nadat hij was geslagen met een ijzeren staaf. Wat de aanleiding was voor de mishandeling is nog niet duidelijk. Een man van 75 en een vrouw van 37 uit Vlissingen zijn aangehouden voor poging tot doodslag. Dag meneer, wat heeft u gestemd? Dat zou je wel willen weten. Ja, ga je niet zeggen. Nee. Zeg, beïnvloedt de toestand in de Oekraïne nou uw stemmengedrag nog? Nee, dat niet. Het heeft geen invloed gehad erop, omdat het gaat hier om gemeentelijke verkiezingen. En dat is toch iets anders, vind ik, dan de landelijke politiek. Sinds 7:30 vanochtend kan je stemmen voor de gemeenteraadsverkiezingen. Zoals hier in de Zeeuwse Bibliotheek in Middelburg. De commissaris van de Koning, Han Polman, legt nog even uit waarom iedereen moet gaan stemmen. Het is zo belangrijk om te weten dat je kunt stemmen op mensen die invloed hebben op wat in je omgeving gebeurt, je gemeente, hoe je wil leven met elkaar. De ontwikkelingen in Europa laten wel zien dat we zo mogen koesteren dat wij zelf kunnen bepalen op wie we stemmen. Morgen en woensdag kan er ook nog gestemd worden. En een volmacht. Ja. Moet ik het mooie potlood meenemen? Vandaag waren overigens nog niet alle stembureaus open. Woensdag is dat wel het geval. Iedere school in Nederland moet straks een CO2-meter in de klasse hebben hangen, zodat gecontroleerd kan worden of er voldoende zuurstof is.
Op basisschool De Hoeksteen in Wemeldingen zijn ze al zover. De kinderen van de groepen 3, 4 en 5 van De Hoeksteen in Wemeldingen slaan alarm als hun splinternieuwe CO2-meter een rood gezichtje laat zien. Om het leerklimaat te verbeteren staat er sinds kort zo'n meter in de klas van juf Marit. En die vinden de kinderen maar wat interessant. Ik vind hem heel gaaf om naar te kijken, hoe die ook in elkaar zit. Maar ja, dat vind ik gewoon heel gaaf. Ik kijk er best wel vaak naar, vooral als we gaan rekenen. Want dan zie ik ook wel een beetje van, dan leer ik ook een beetje die cijfers, want ik weet ze nog niet allemaal. Een handige rekenhulp dus, maar de CO2-meter is vooral bedoeld om te checken of er voldoende zuurstof in de klas is. Als de CO2-meter aangeeft dat er te weinig zuurstof in de lucht is, dan gaan we luchten. We hebben een wat ouder schoolgebouw en we hebben geen luchtverversingsinstallatie. En we moeten het dus doen met open ramen. En het is makkelijk dat een meter aangeeft wanneer het raam open moet. De Rijksoverheid gaat de meters voor alle scholen in Nederland aanschaffen en verplicht stellen. Maar in Wemeldingen hebben ze daar niet op gewacht. De basisschool krijgt in de komende jaren een nieuw gebouw. En ook dan gaan de CO2-meters mee. Ik denk dat het goed is om ze daar ook te gebruiken. Ja, ook de mentale gesteldheid van kinderen is ook belangrijk. Die meten we ook iedere dag. Dat doen we zelfs ook met de leerkrachten. Zijn de leerkrachten in staat om les te geven? Hoe zitten die in hun vel? Dus je fysieke gesteldheid moet in orde zijn. En er is zuurstof een belangrijk onderdeel van. Hij springt soms wel eens op oranje, maar dat is gewoon normaal. Dan moeten gewoon de ramen weer open. Wordt het dan koud in de klas? Een beetje. Het is nou niet dat ik echt zeg, lekker. We hebben wel warme kleren aan, omdat het is hier al bijna altijd koud. Behalve in de zomer. Dan is het lekker warm. Precies toen wij er waren schoot de CO2-meter dus voor het eerst in het rood. Maar daar was gelukkig wel een klein beetje vals spelen door de verslaggever voor nodig. De provinciale weg die door Boerenhol loopt, wordt vanaf volgende week aangepakt. Bewoners klagen al langer over auto's die te snel door het gehucht rijden. Het liefst willen de bewoners een rondweg, maar dat ziet de provincie niet zitten. Wel worden er nu verkeersremmende maatregelen genomen. Circo Bakker van restaurant Pure Sea in Katzand is volgens restaurantgids Gomio uitgeroepen tot chef van het jaar. De jury roemt Bakker om zijn creatieve en Zeeuwse manier van koken. Restaurant Interscaldes in Kruiningen haalt dit jaar de hoogste score van Nederland in de gids. De eerste plaats met 19,5 van de 20 punten moeten ze delen met de Libreien in Zwolle. Pure Sea en de Kromme Watergang in Hoofdplaat scoorden allebei 18 punten. Meliefste in Wolvarsdijk 17 en Codium in Goes 16. En dan was er meer horecanieuws vandaag. Want in Goes vond de horecabeurs plaats. En het was voor het eerst weer een grote beurs die weer volledig kon plaatsvinden zonder coronamaatregelen. Duizenden mensen kunnen zonder beperkingen weer door de Zeelandhallen lopen. En een van hen is verslaggever Remy Oppeneer. Remy, hoe voelt het voor de bezoekers om weer op zo'n drukke beursvloer te staan? Het was heel even wennen in het begin, gaven veel mensen aan. Maar je merkte dat na een half uurtje hier rondlopen bij de meeste mensen dat oude gevoel eigenlijk weer terugkwam. Je zag wat verschillen, er werd wat minder gezoend dan een paar jaar geleden. Er werden iets meer boksen uitgedeeld. En het was ook grappig, want 2 jaar geleden was de horecabeurs hier in Goes eigenlijk het laatste evenement dat nog wel doorging. Want een paar dagen later ging Nederland voor de eerste keer op slot. En daarom waren veel van de mensen die hier aanwezig waren ook blij dat het weer georganiseerd kon worden. Ik wil bijna zeggen dat het raar is. Het is weer lekker druk, weet je wel. En wie zien we mensen? Het is een keer wat anders weer, hè? 2 jaar niks geweest. Ja, super blij. Super blij. Eindelijk mag het weer. Uiteindelijk dolblij. En met mij heel veel mensen zag ik op de parkeerplaats. Het is enorm druk. Ik had het niet verwacht eigenlijk. Maar de mensen zijn gewoon geweldig blij dat ze weer even eruit mogen. Een beurs bezoeken, hapje, drankje, elkaar ontmoeten. Ook heel belangrijk hier op de beurs. We zien dat de horeca weer los mag gaan. En wij zijn blij dat wij onze producten mogen gaan promoten. En er gebeurt hier natuurlijk van alles op de horecabeurs. Ja, er worden nieuwe dingen gepromoot. Die meneer zei het al. Een van die dingen is bijvoorbeeld een robot die drankjes kan komen brengen in restaurant. Misschien een goede oplossing voor het personeelsgebrek.
Maar een ander belangrijk onderdeel wat iedere keer weer terugkomt is de cooking battle, kookwedstrijden hier. Nou, die zijn net afgerond, een half uurtje geleden waren ze klaar. 6 restaurants hebben deelgenomen vanuit het hele land. En 2 van de deelnemers staan hier naast me. Jullie koken voor restaurant Mescher uit Domburg. Erik van Tilburg, ja, hoe ging het? Ja, het ging wel lekker. Natuurlijk een spannende dag, maar voor wat we hebben neergezet zijn we super trots. Wat moesten jullie zoal maken? Want ik zie hier verschillende bordjes staan. Ja, klopt. Op de showtafel wordt het gepresenteerd. We hebben vanmiddag een black box gekregen. Dit bestaat uit diverse Zeeuwse producten. Denk bijvoorbeeld aan een lamsbout. Zeeuwse mooi product. Kingfish, ook een hele mooie vis daarentegen. En zo hebben we met mooie Zeeuwse producten iets heel moois mogen neerzetten. Jij hebt in het verleden ook al eens meegedaan. Je stond hier vandaag als chef. Maar toen was je nog leerling. Ja, klopt. Het is wel apart om de rollen even om te draaien na een paar jaar. Alleen het is wel super leuk om hetzelfde gevoel als leerling nu door te kunnen geven aan iemand anders. Waren de zenuwen net zo erg als een paar jaar geleden? Ja, zeker. De zenuwen blijven toch altijd wel hetzelfde. Het is altijd wel een spannende dag natuurlijk. Het is een wedstrijd. Het blijft altijd... je verwacht natuurlijk niet wat je krijgt. Maar het is wel altijd leuk om te doen. De uitslag is nog niet bekend. Zit er een ereplaats in, denk je? Nee, dat durf ik echt niet te zeggen. Ik denk het niet. Mochten we hem krijgen is dat super mooi. Waar we zo trots op zijn is dat we hebben meegedaan. En dat we gewoon een hele leuke dag hebben gehad. Een leuke dag hebben ze dus gehad. De uitslag is nog niet bekend, die komt wat later. De horecabeurs hier in de Zeelandhallen blijft ook nog een paar uur open. En morgen dan is de tweede dag van de horecabeurs. Geniet er nog even van daar, Remy op en neer. Dankjewel. De bewolking was vanochtend vrij hardnekkig met weinig opklaringen. Maar vanmiddag was er vooral zon en vooral landinwaarts waren er wat stapelwolken. Morgen dan is het opnieuw wisselend bewolkt met de meeste zonnige periode aan zee. Woensdag iets meer zon en dan ook wel een stuk warmer. En heeft u nog niet gestemd, dan verwijs ik u graag nog even naar omroepzeeland.nl/Zeelandkiest... voor meer informatie over de standpunten van de partijen in uw gemeente. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne maandagavond.